September de 13e 2022. Mijn vrouw en ik hebben ons entschlossen, we worden een beetje fijne weg wegfahren. Durch Manitoba, Saskatchewan, Alberta en BC. So, we hopen een schöne trip te gaan en de Welt een beetje bezien. En dan am einen Weg hebben we geplant terug te komen. So, moet zijn waar het anders weer zit. We vangen hier in Manitoba aan, dan zijn we am Weg naar Saskatchewan en dan van daar gaat je dan naar Alberta. Daar willen we nog spazieren en we hebben daar wat vaders door in Alberta en Grassy Lake. We willen daar nog een beetje spazieren en dat hebben we lang niet gezien, so ik leid het wat zeer schön gaan. En dan vandoor willen we aan de BC voor, de vruchtbeimen daar alles dat te bezien. So ik wil je een beetje video maken en dan kan je zien wat we doen en wat we bezien hebben. En wat je een beetje wat het aan kaarten lopen dat. So, Emma, ik wil je een beetje wiederwijzen. En daar willen we nog een Lethbridge stel in Alberta. Daar hebben we zeer fijne ook nog cousins, vaders en nichten. En daar willen we ook nog zeer spazieren. So, ik leer er wat zeer schön gaan. Gestern hadden we zeer spaziert in Lethbridge met onze cousins, vaders en nichten. Zeer schön ook als gehad en meest wat een halve nacht spaziert en zeer schön gaan. Ik moet einfach zeggen, we bedanken ons aan allem door aan Grassy Lake en aan Lethbridge. Have gruwelijk zeer schön gaan door spazieren. So, nu zijn we weg weer am Westen en we verlaten Alberta. Nu gaat het am weg naar BC. En ik wil je hier nog één ding zeggen. Door aan de linker zijde kan je zien, de witte streep op die boy, dat naast zich door Frank Slide. En aanfangs 1900 is dat beat boy er maar losgevallen. Dan is dat door rafgerutscht, dus een kleine randje was in de stad en dat is door ingeschat. We zijn bij dicht bij 100 mensen, naar binnen 100 mensen ingeschat. En die hebben zich helemaal vergegroefd. Er zijn duizenden ton stenen wat er overgerold zijn. Hier kan je dat zien, hier nog, dat even een mijl, wat dat, die stenen alle verrold zijn, verschmatterd. So, hier is nog helemaal de stad, wat er maar ingeschat is, dat we mal de stad, wo ze de minen hadden en zo wieder. So, dat is hier nu een grote graf, wie einer kann dat hier bezien, maar ja, dat kan je zien, de boy door, dat is de mal, de boy, de halve boy er zo afgebroken en alle afgerold. En nu zijn we in Sparwood, BC. Dat is een schrikkelijk grote dumptruck. Deze truck die kan wat over 300 ton vieren. Die hebben iets gebruikt om kolen vieren. En die hebben bloos eens in de stad en de wereldgebied, dat we te die tijd in de 73 was hier een gebied hebben, maar het ganz grootste in de wereld. Kan je midden zijn, waar klein midden zit, je is den truck. Zeer grote truck. Den hebben ze 3 jaar gebruikt, nu hebben ze den bloos om de toeristen den bezien kunnen. Nu staat hij bloos. En nu zijn we op weg naar BC. En zitten bloos wundersmak op steden als 4. Daar kan je zien. Dat is door weer zo nevelig, dat is ruik. Op steden brandt de wild. Dat is zeer schoon, dat is maar van blitz of zo. Maar bij Emma zit hier wundersmak wat Gott erschaffen heeft. Oké, nu zijn we in Creston, BC. En 1978 dooram, we zijn Schweden, we voeren hierher. Er hebben zich hier een motel, een stoel met een oven en alles erbij, met een kerk. Dan hebben de kiosten geplakken, dan hebben die door eigen kerk en peaches en we weten niet wat alles. En de kinderen die kunnen daar, dat is mijn vrouw, dat kan ik toch niet. Hier door den swimmingpool en de waterlach kunnen ze zwemmen, boden en de vrouwen, de mamas die door aan alle top kiosten en peaches en kerken. Dat weer een beetje een holiday, vacation is. Dat heeft het zeer schön gegaan. En dit motel is er nog eenmaal. Dit is in Creston, BC. Wunderschöne Stadt. So. Yes, we bezien ons alles en ik wil je nog wieder wijzen wat we hier alles hebben. Op steden zijn er zeer smakke Opelgordes. En Emma en op steden zijn nog zeer smakke kleine stadjes, waar we dan weer direct voeren. En dan kan ik eerst wat kijken en bezien. Zit aan BC bloos zeer smak. Dat is door nur die alle weer over. En dan konden we nog eens mal fijne deals vinden. So, yes, zo weit hebben we nog zeer schön gegaan en fijne motels gevonden. Schöne baden, fijn uitgereefd. Emma check mal waar hier, de strome boy. Zit er bloos zeer smaken. Op steden wordt nog de waag gefixt.
Maar we nog mal stilhouden en leren en dat ze in stich komen, dat we wat ervoor kan, dat je ook schijnt, ja, met uitstehen en een beetje uitstraken. So, ja, en BC zit er plus zeer smaak. Daar kijk je waar zijn ze neerligt, dat is ruik van het vier. Oké, hier zijn we in Osoyos BC. Dat is een wondersmaakelijke stad. Een lekker rondom. Door zijn zeer fijne motels, dus een fijne playa, een fijne beach, een boot, een meer kijk door zetten, een boot, een zusje wel. En hier hebben we ons motel gerend voor de nacht. We hebben ons hier fijn uitrijden. En ik wil nog later wezen, wat door voor een fijne zon is bij meer. Dus hier zo waar je kijken kan, nu kijkt je mal wo. Klar, dat wo dat is, dat is einfach so ein Spiel. Es ist bloß wunderstrom. Wir gehen hier ein bisschen lang, wir sagen uns alles, das ist nu ein bisschen an der Quelle sieht, aber der Sommer ist hier prammel voll Menschen. So, das ist nu ein bisschen laut an der Sommer, dann vielleicht auch am Hof. Da sind nicht sehr viele Menschen, aber guckt mal dort wo das ist so klar und aber so schmacklos. Ist hier bloß sehr, sehr schmack. Ich habe hier sehr schön gegangen und ich wollte nach Lothar wiesen, die Apfelbäume und alles, die Fruchtbäume, was wir hier gesehen haben. Sind hier bloß alle wegen sehr schmack. Das Trip, so weit haben wir es noch sehr schön gegangen. Nu gehen wir hier noch ein bisschen gehen oben zur Fotoraum. Das ist ein mageliger Tag, nicht heiß und nicht kalt, 22 Grad. Hier kann auch wahr sein, checkt mal die Boy, die spiegeln sich der so schmack auf am Water. Das ist aber so fein klar, das Water. Würde aber sehr schön gehen, mit einem TV gehen oder vielleicht mit einem Boot rumgehen. Aber ja, sehr, sehr ruhig ist das hier. Hier wohnen viele Menschen, die kommen, tragen her und die wohnen hier. Ich habe sich hier dann wo ein Haus, da wohnen sie hier. Alle so schmack, gerein und hier wurde nicht so schrecklich kalt als in Manitoba. Die sagen, da wird hier noch mal bei 5 Grad kalt, so dort wird es gut uitgehouden. Ja. En nu zijn we in Kelowna, BC. We voeren door een Kangaroo farm. Daar hebben ze kangaroos en dan kan je door voederen. En dan kan je neergaan en die een beetje afscheren. Dat zijn dus, die komen van Australië. Die hebben een ganze herz in de stad, zoals je zien kan. Ik wil nog later nog meer wezen. Dat is zeer interessant. En dan geven we een lusje popcorn en kan je die voederen. En dan hupsen die de raam en kan ze bezien. Die hebben nog andere tieren. Kijk maar dat ze daar hupsen dat. Zeer interessant. En hier zijn nog een andere soort tieren. Die komen van Argentinië. Die nemen ze capybara tieren. Die komen van Argentinië. En hier hebben we nog een vader schwein. Dat wil je waarschijnlijk van het drijven naar vader schweinsmalt geven. Niet? Schmalschwein. Dat is een kleine potbelly pig nemen ze dat. Dat wil ze een vader groepje schwein zijn. Ja, dat freut je bloos immer weer. Toen is het vader. En hier zijn we maar de appelboom. Check hem al. De appelboom. Dat is, hier waren bij Osoyos, dat is een smalle appelboom. Dus dort doen ze de appel door wassen. Dat zijn niet grote pandeelje bomen, dat zijn smalle reeën. En hier loopt als schraak, dus hier een knop. En hier doen ze dan dus alle 2 schouwen in de appelboom zaten. En dan houden ze die zo smal en reeën, doen ze door dreden lijn, dat die opblijven. En dan check je maar hoeveel appel is dat. Dat zit dus wonderstroom. Zo had dat helemaal zijn, dat ze stort appelwassen doen. Ja, als interessiert so ja. En hier kan je zien, hier worden wiendruiven geakkerd. Er wordt gruwelijk veel wiendruiven geakkerd. Hier wordt schrikkelijk veel wien gemaakt. En check maar, die planten, die hebben het zo eigenlijk. Die pols, die hingen alle ganz unten aan de plant. Dat is einfach dan in de plekken. Maar hij kan dat niet eigenlijk zijn. Die hebben dus ook wiendruiven. Daar wordt ook maar zo aanbrengen dat die alle de pols dus unten gaan. Ik weet niet hoe ze dat doen, maar het zit anyway zeer goed licht. Ja, het is echt dus zeer spannend. Okay, nu reizen we een beetje weer hier in BC. En dat zit hier bloß alle zo schmack op steden. Es ist einfach so dreig als eine Wüste. Aber die een grote rivier bezien. Kan ze wässern. En dan dat land wat ze daar gaan, dat is bloß zeer vruchtbaar. Dus alle een grote rivier wat er bezien je, kan ze wässern. En daar kan je zien dat is ruik. Dus 4 aan boy maken was. Die gaan in BC alle veel 4. Aber stehen wieder so nebelig und wir dachten, dass wir Nebel haben, das ist einfach ruhig. Man kann ja so recken. Viel ruhig, das ist viel 4 BC alle Wege. Das kommt vom Blitz oder ein, 2 Menschen steigen da irgendwo an, wo sie haben 4 gemerkt und dann.
En man ze er proud nu te maken. But ja, en BC is het bloos zo smak. En nu zijn we in Washington neergevoerd. Van Vancouver, van BC, voor we hem zien naar Washington. Nu Seattle, Washington en de steeds naar. Waar we Seattle voeren en dan waar we verloren Tram Oosten. Hier zijn we in truckstop. Hier gaan we zijn naar truck voeren. Dan hele keer maar stel, die gaan er schattig schijnen eten. Het is like ijs en alles aan je brood niet op, smaakt terug die zeer schijn. Ze heel bestel, ik wil dan weer meer. En we nu hier waren weer. Voor we dan wat Seattle en vandoor waar we hem oosten naar jou nog bij kijken man. Groot wat je stromen boy. En up and down, nu met de cover en ik zou zeggen aan van de huge boys en daar maar nap en rof voor. Maar de koor dat jaartje bloos. Maar dan gaan nu zijn we al van Seattle voorbij, nu zijn we hem oosten nemen. En daar besteed is zeer van het land, ik kan de westeren, zo zeer van het land. Bij eens kan je zijn dat gele gras, dat regen, niet ja. Zeer dreig besteed in Washington. Maar wie zit alles gemaakt. Nu kan je waar zijn, hier zijn we hier am oosten, vielleicht aan de meer Washington. Dat is de zoutreeg en dat is een woestijn. Dat is dreig, de was plus regen, raak naar steinrijk. En Washington heeft van alles, dat heeft boy en woud en ook zo'n stip woestijn. En hier kan je zijn, hier is een grote lek. Hier voor daar weer of kan je zijn in de brei. Ik weet dat nog helemaal wezen. Dan voor we even, hier is een grote lek. Vele vormen brood dat wordt dat ten westeren. En waar we van het land heeft, dat kan westeren, dat je zeer fijne aarden doet. En ik weet nog helemaal wezen hier, dus dat je als kleine zwevelus breder, dat is onze koor. Heeft zeer fijn geschaft, maar nu. En daar check je weer of du hast vele pieren abgestellt, die hast van Isa gebuut. Du kannst abkruipen, aber als jagen dat den dag dan niet, mij jagen dat niet. De vrouw die vielleicht nog aan wilt, aber immer nu kan je daar nog helemaal zijn, daar weer of als de brei. Du voeren we even, immer aan, dat de wereld heeft zoveel te bezien, neemt je nog mal de tijd en voort nog mal waar. Du kan je nog helemaal zijn, de pier daar op den eiver. Immer aan, nu hier waar weer, nu hier daar nu Idaho. Zijn we Washington Balderg, nu komen we hier in Spokane, Washington aan. Dat is meest correct de grens door van Washington en Idaho in de States. En waar we in Idaho aanvoeren, in Idaho hebben we ook gruwelijk zeer strome boy en lekken alle weg. Weet dat wezen, zit hier dus alle weg zo stroom. En hier komt het zijn, Idaho, welcome to Idaho. En dit is dat wat ze aan de rest area. En daar hebben we een groot truckstel gehouden, heel die stel. We hebben alle een beetje de dash aan, een banken, kunnen we hem zetten, een beetje picknick aan, een beetje eten en zo weer. Zag je dus gruwelijk stroom dat direct op zo schijn. Nu zijn de bomen, zijn de pinos, pine trees, direct hier schijn en alles zo fresh en zo rein. Ik denk zo, schijn we heel die stel en bezamen ze alle. Wat ik hier aan beleefd had. Hoe bij weer dat even. Zit dus zeer smak. En hier kan je en zijn nog helemaal door van Idaho. Doch, nu gaat het tegen Idaho. Zoals je zien kan, hier zijn ook nog waar vele boy. Zit plus gruwelijk zeer smak alleween. Dat bellen neemt, dat zit smak, aber lang is de smak eenmaal als waar de werkelijk zelfs is. Maar hier kan je zien, nu zijn we bij Montana. Nu voor we Montana nemen, check them out. Hier zijn ook plus boy. Gruwelijk veel boy hier aan de westerkant. Montana heeft ook van alles. Die heeft boy, die heeft woud. En akkersland, veel vee ook nog alleween. Maar ja, check them out hier. Hier is een grote eiwer waar we opvoeren. Dat is groot niet te zijn met de koop, wat er dat kan. Maar hier gaan we eens een keer een grote truck te lang voor. Daar word ik dat zeer goed aan wat het bij opging. Als je moet er opscheden, wanneer het sneeuwen isig weer, dan moet je met scheden de proeven op te voeren. Maar zit hier bloos zeer smak. Zoals je zien kan, Blows boy en Maya boy, we zijn helemaal in Montana. En zit met zeer smak. Die kan ons einfach bloß die zo checken van al die boy. Dat zit vielleicht niet zo smak am video als het zit op hier. Ik hoop je kan dat ook nog mal beleven, zoals dat bereizen. We voeren hier nu de lijn, waar we een grote truck de lijn voeren.
En je hebt bloos zeer schön met de koor beschakt dat met alle. Ik heb mijn grote truck waar dan een zware load had, dan rijd je aan als ik knap en rauf en dat duurt veel langer over en dan krijg je dan ook betaald ervoor. En hier is een, dat naast zich Lookout Pass, Montana, dat is een grote eiber. Daar moeten we even, dat is een huge boy. En we gaan, nu zijn we er even. En ja, hier kan je waar zijn, dat bloos nog een mooie boy en hier kan je waar een beetje mooie wüste zijn. Van alles hebben we gezien ditmaal, zeer schön. En dat is aan de oostkant, Montana, daar had ik wieder gewezen. Nu zijn we meest correct bij de grens. Nu zijn we bij North Dakota. Dat is de grens van Montana en North Dakota. En dat vangt, nu zijn we hier bij Beach, North Dakota. Dat is correct op de grens van Montana en North Dakota. On Highway 94. En daar is een stad hier op afhang aan de westkant, dat nennt zich Badlands. Schlagt het land, dat is zeer dreig en zeer wüst. En we gaan, en dan komen we weer naar het groene land, waar je weet het wordt. Je hebt het waar zeer schmak het groene land en zo weer. Door kan je nog de bewisseld zijn van grote trokken naar de rechterkant. En we gaan, zo zit het nu op steden. En we gaan. Nu zijn we bouwd bij Fargo, North Dakota. We ons toen een fijne motel renten. En dan willen we daarna blijven naar morgen naar huis voeren.